Goedenavond, het is zondag 2 februari en u kijkt naar een overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag. 11 meter diep is de bouwput waar het buitenhoofd van de nieuwe sluis in Terneuzen komt op dit moment. De bodem is nu zichtbaar, maar dat verandert volgende week. De put wordt dan onder water gezet en verder uitgegraven tot zo'n 25 meter onder NAP. Omdat er heel veel druk is hier van onderaf, maken we dus dat we tot 11 meter droog kunnen ontgraven. Daarna gaan we de water opzetten en hebben de waterdruk die maakt dat de druk van onderaf tegengehouden wordt. En dan kunnen we ontgraven. Daar leggen we dan eerst een betonvloer in. En dat maakt dat we dan ook een waterdichte afdikking hebben, waarmee we de druk van onderen kunnen tegengaan en de druk van opzij. Als de nieuwe sluis klaar is, varen er hier via het buitenhoofd schepen vanaf de Westerschelde naar binnen. De bouwwerkzaamheden aan dit onderdeel van de nieuwe sluis zijn dan ook erg belangrijk. Nou, de bouw van de twee hoofden, dus het buitenhoofd en het binnenhoofd, zijn de twee moeilijkste onderdelen van de hele bouw van de sluis. Want deze bouwput wordt eigenlijk eerst helemaal gemaakt en wordt het bouwwerk van onderaf naar boven opgebouwd. En daarvoor hebben we een hele diepe bouwput nodig. Vanwege de druk die ontstaat bij het uitgraven van de bouwput moeten de werkzaamheden snel gebeuren. Daarom wordt er nog tot eind mei 24 uur per dag en 7 dagen in de week in de put gewerkt. Na regen komt spinning. In IJsendijken stapten gisteren 38 mensen op de fiets om geld in te zamelen voor festival Weitje Rock. Het was echt zo'n domper afgelopen jaar en ik speelde al langer met de gedachte om een spinningmarathon te organiseren voor een goed doel. En ja, het goede doel was heel dichtbij, dus vandaar. Vorig jaar viel Weitje Rock compleet in het water. Door de vele regen kwam maar de helft van het aantal gehoopte bezoekers opdagen, waardoor de organisatie van het festival met een financieel gat bleef zitten. Maar steun kwam uit alle hoeken, zoals dit weekend met deze spinningmarathon. Het is het eerste wat je kan doen. Het is een streekgebeuren en denk ik, ja, zulke dingen dat moet je gewoon in stand houden. Dus ze zijn goed als voor de vrijwilligers, dus dat vind ik als je vrijwilliger ook iets terug kan doen. Het is een klein druppeltje, maar het is weer iets. De organisatie ziet de toekomst dan ook weer stukken zonniger in. We zien het wel rooskleurig in om zeker dit jaar te organiseren en weer een mooi programma neer te zetten en veel mensen naar de wei te lokken. De nieuwe opleiding begeleiden bij rouw en verlies van de HZ is een onverwacht succes. Vanuit het hele land komen hulpverleners naar Zeeland voor deze bijscholing. Ik werk bij het crisisinterventieteam van de Jeugdbescherming Rotterdam. Ik kom uit Zwolle. U komt helemaal uit Zwolle helemaal naar Zeeland voor deze opleiding? Klopt, ja. En heel bewust. Dit is de eerste lichting die over een half jaar de studie afrondt. Inmiddels stromen de inschrijvingen voor het nieuwe studiejaar al binnen. Er is echt heel veel vraag naar. Het is ongelooflijk. Het is net opengesteld en hij zit al voor de helft vol. De Zeeuwse opleiding benadert rouwverwerking op een andere manier als andere opleidingen. Minder op het stellen van diagnoses, meer op aandacht en luisteren naar elkaar. Je ziet dat steeds meer in het werkveld. Men beseft dat mensen verliezen, banen verliezen, kindjes verliezen. Dat dat ongelooflijke impact op ons heeft. En dat we dan niet een stoornis hebben, maar dat we dan gewoon begeleid moeten worden in dat stuk. De tweede lichting van deze nieuwe opleiding start in mei. Elke stoel in Theater De Verwachting in Rittem heeft een naam op de rug van iemand die stoel heeft gesponsord voor €250. Want de stoelen waren nodig aan vernieuwing toe. De stoelen die we hadden, die waren compleet versleten, tot op de draad toe. De leuningen die braken af en de draadjes, de rafelden aan de bovenkant. Dus het werd hoog tijd voor nieuwe stoelen. Dus toen hebben we een stoelensponsoractie opgezet. En hebben we iedereen opgeroepen met als ambassadeur Bert Visser om een stoel te sponsoren. En welke stoel is het? Nou, hier in het centrum, Adrien Wilma Franken staat erop. En zo is er dus een echtpaar dat 1 stoel heeft gesponsord. Maar ook een bedrijf dat 1 stoel heeft. Ik zit heerlijk. Uw eigen stoel? Ja. Waarom heeft u dit gedaan? Omdat we ook bij Rittem horen. We vinden dat leuk. Genieten zo met een kopje thee? Ja. De populariteit van de halve marathon van Katzand is ook bij de 29e editie weer groot. Honderden atleten aan de start. En dit zijn de beste mannen. Ralf Wiesner, derde nog in de kustmarathon.
Met het groene shirt Michel Verhagen, de in Frankrijk woonachtige Belg. En gaan we dan iets naar voren, dan zien we sterke Zeeuwen als Erwin Adan en Erwin Harmes. En op kop de sterke Belg Thomas de Beveren uit Brugge. Dit zijn de beste dames in de wedstrijd. Gwendoline de Dijnen won al 2 keer en geeft hier een knipoog. En naast haar Monica Sandersen uit Vlissingen. Zij houdt de Zeeuwse eer hoog. En dat het hard waait zien we hier op het strand. Waar de Beveren een gat van zo'n 20 seconden heeft geslagen op zijn concurrenten. Hij doet voor het eerst mee aan dit open Zeeuws kampioenschap halve marathon. Daarachter Erwin Harmes uit Middelburg, de beste Zeeuw in de wedstrijd. En bij hem Glenn van Opbolst, ook een Belg die in voorbereiding is op een marathon die hij in Tokio gaat lopen volgende maand. En Harmes en van Opbolst jagen samen op de Beveren, maar tevergeefs. Want de Belg finisht in 1 uur 14 minuten en 11 seconden en wint deze editie voor Van Opbolst en Harmes. Bij de dames is er een Zeeuwse winnares. Monica Sandersen heeft de Dijnen van zich afgeschud en wint in 1:25:50. Een natte ochtend werd vandaag gevolgd door een drogere middag, al was het niet helemaal droog en er waren ook maar weinig opklaringen en het waaide even stevig door. Het ging nog wel voor een wandeling en de temperatuur steeg opnieuw gemakkelijk tot een graad of 11. Vannacht en morgen is er ook geen kou, minimum rond 8 graden en morgen op de meeste plaatsen 10 à 11 graden. Er is geen echte regenperiode, er is wel kans op een paar buien en er is vrij veel bewolking. Verspreid zijn er wat opklaringen, de wind is matig tot krachtig morgen uit west tot zuidwest. Dat is windkracht 4 tot 6. Daar komt dinsdag wat bij, dan hebben we windkracht 4 tot 7 uit west tot noordwest. De lucht wordt daarmee onstabiel en dat betekent voor dinsdag kans op regen- en hagelbuien, bij ongeveer 7 graden maximaal. Woensdag is er in het begin misschien een kleine bui, voor de rest is het droog met meer opklaringen en veel minder wind. En donderdag tot zaterdag volgend weekend lijken ook droog te zijn en vrij rustig, met overdag temperaturen van 6 tot 8 graden. En tot zover. Straks kunt u nog kijken naar Omroep Zeeland Sport. Veel plezier daarbij en nog een fijne avond.